initiatieven zoals dit helpen natuurlijk wel om meer renners op de baan te krijgen. Zo melden zich in de vroege ochtend in de catacomben van de wielerbaan een aantal jonge Limburgse wielrenners. Om voor de eerste keer kennis te maken met een baanfiets. En dat is best wel spannend. Eén ding mag er niet gebeuren, dat is je benen stilhouden natuurlijk. Want dan kunnen er wel wat rare dingen gebeuren. Het houdt wel wat angsten en gevaren in. Je hebt geen remmen en je blijft doortrappen. Dus als je je benen stilhoudt, ga je over kop. En met die wetenschap is de spanning duidelijk op de gezichten af te lezen. Ze krijgen gelukkig uitleg van een ervaren pistier en voormalig beroepsrenner Wilfried Kretskens. En dat helpt. Met ieder gereden rondje neemt het vertrouwen toe. Het ging best goed. Het is wel even wennen natuurlijk, want het voelt heel anders aan. Je voelt wel wat meer druk op je benen. Maar na 4 rondjes even inkomen ging het eigenlijk wel prima. Ik ben eigenlijk al heel tevreden dat het zo vlot gaat en iedereen is enthousiast en gemotiveerd. Dan is het ook leuk werken. Dus maar, ja, ze zijn al heel goed op weg en dan gaan we nu het komende uurtje nog bijschaven en dan komt dat volledig goed. Het gaat toch redelijk snel. Van de zijlijn ziet het er misschien niet zo uit, maar als je op de baan zelf zit, gaat het hard genoeg. Zeg maar. Topsnellen wel rond de 60 normaal. Ja. En hoe lang hou je dat dan vol? 1 ronde, misschien net 1,5. In de jeugd spreekt het ook terug aan om wedstrijden te rijden en gevarieerd van het wielrennen. Eigenlijk is dat toch wel een belangrijke dat we ook jeugd op de baan krijgen en laten kennismaken met de baan eigenlijk. Ja, super mooi. Dat is natuurlijk al heel kort bij. Nog niet eens een uurtje rijden. Dus als je af en toe in de winter even zin hebt in wat anders, dan is het wel fijn dat het zo kort bij is. Misschien een carrière switch van wegrenner naar baanwielrenner? Dat zou ik thuis eens met mijn ouders moeten bespreken, maar dat zou ik wel zien zitten, ja.